Rick van de Westerlaken wilde als opvolger van Art Roakes als presentator van Wie is de Mol? De identiteit van de mol niet weten. Er is mij veel aan gelegen dat het een mooi seizoen gaat worden. Daarom wilde ik, geheel tegen mijn natuur in, niet van tevoren weten wie de mol is. Het is al spannend genoeg, vertelt Rick in de Telegraaf. Zo kon ik mij volledig focussen op de opdrachten van de kandidaten en de executies. Na het vertrek van Art ben ik als presentator vrij laat in het voorbereidingstraject gestapt, zegt Rick. Omdat alles nieuw voor mij was en ik bang was dat ik op een bepaalde opvallende manier naar de mol zou kijken, leek het mij beter dat ook ik zijn of haar identiteit niet kende. Zo kon ik mij volledig focussen op de opdrachten van de kandidaten en de executies. Wie is de mol? Is vanaf zaterdag op televisie te zien en speelt zich af in Colombia. Ik wil de fans niet teleurstellen, zegt Rick. Met Art heb ik het erover gehad, hij raadde me aan vooral mezelf te zijn in deze rol.